Ja, en als eerste gast heb ik hier John Jansen. 10 jaar geleden startte John Jansen een ijssalon, De Verleiding, op de Grote Markt. Inmiddels een begrip in Venray. En dat was een schot in de roos. Want vaak staan er rijen dik voor die ijssalon met mensen die hun favoriete ijsje daar willen bestellen. Welkom John. Ja John, altijd al een horecaman geweest. Voor de wat oudere mensen hier in Venray, die weten dat je al wat langer in de horeca werkt. Voor de jongeren die dat niet weten, wat heb je zoal gedaan hier in Venray? Nou, ik ben begonnen als slager. Dat is eigenlijk mijn vak wat ik geleerd heb. Maar mijn eerste zaak, dat was eerst cafetaria Snackowner. Ja. Wat later naar John's Food Palace is geworden. John's Food, ja, ik ken het nog. Ik ben daar ook regelmatig geweest. Hartstikke fijn, maar dat is niet meer. En 10 jaar geleden nogmaals heb je gekozen voor de ijsbranche. Waarom de ijsbranche? Nou, op de eerste plaats ben ik gestopt met de cafetaria, omdat ik daar ijssalon van het jaar ben geworden. En ik ben... In het cafetaria? Ja. Oké. En ik ben een ambitieus iemand, dus ik wil verder en verder en verder. En ik had zoiets zo, ja, dit is het einde. Ik heb het bereikt, het is klaar. Dus ik wou weer een nieuwe uitdaging. En vanuit de cafetaria had ik al een hele grote belangstelling voor het ijs. Ja. Ik had er allerlei snoepjes en koekjes wat ik erdoor mixte en dat had mijn interesse. Dus ik denk, ik ga die cursussen doen. Nou, en toen was ik verkocht. Daar is een cursus voor? Ja. Ja. Een cursus ijs maken? Een opleiding of cursus, net hoe je dat noemt wel. En toen was ik verkocht. Dat pakte me meteen en ik denk van nou... Wat is er zo mooi aan ijs maken? Want ik zie dat je nu al begint te genieten als je erover vertelt. Hè? Het is een ambachtelijk product. Hè? En je kunt je eigen onderscheiden van alle andere ijsjes die her en der te koop zijn. En ik had er al meteen ideeën bij van hoe ik de ijsjes wilde maken. Achteraf klopte dat toen niet helemaal wat ik nou maak, maar ik was enthousiast. En het begin was er, de passie was er en die passie die is er nog steeds. Ja. Want wat is dan het belangrijkste als je ijs gaat maken voor een leek net als ik die daar geen verstand van heeft? Het belangrijkste om ijs te maken, ja, het is natuurlijk aan de ene kant is het een stuk vakmanschap. Dat heb ik in de loop van de 10 jaar wel opgebouwd, denk ik. Maar van de andere kant, kwaliteit heeft ook te maken met ingrediënten. Met de basis waarmee je het ijs maakt. Nou, en er is een veelheid aan te koop. Goede, slechte dingen. En hoe ga je er weer verder mee om? Ja, en hoe ga je op zoek naar de juiste ingrediënten? En de goede dus, de goede ingrediënten. Spreken met vaklui en googlen en kennis kun je overal op doen. Hè? Ja, want even over die speciale ingrediënten. Het aardbeienseizoen zit er weer aan te komen. Dat begint dadelijk in mei. Is dat dan ook een speciale tijd voor jou? Ja, aardbeien is altijd een hoogtepunt. Als er weer verse aardbeien zijn, nou, dan is het ijs dat is super lekker. Zeker met de eerste aardbei, de lambada. De lambada. Dat is een aardbeienras, een heel zachte, zoete aardbei. Ja. Die alleen maar vroeg in het seizoen is. Dus die wordt er niet gekweekt door Peter Jeuken? Door Peter, ja. Nee, nou snap ik ineens ook waarom Peter hier zit, dat is mooi. Maar wat is er dan zo, die is heel zoet zeg je? Dat is een hele zachte, zoete aardbei. Ja, en wat maakt het ijs dan zo speciaal? Puur die zachte, zoete smaak? Ik maak het ijs van puur een product. Dus er gaan alleen maar aardbeien in. Een klein beetje suiker, een beetje citroensap, that's all. Dus je proeft gewoon de lekkere aardbeien die Peter voor mij kweekt. Ja, heel mooi. Want zo'n bak, hè, die zie ik dan staan bij jou daar in de vitrine. Als ik één zo'n bak ijs heb, hoeveel aardbeien zitten er dan bijvoorbeeld doorheen? Dat is 100% aardbei. 100%? Ik zeg al, een klein beetje suiker, een klein beetje... Als je 100% aardbeien neemt, in de aardbeien zelf zit al suiker. Hè? Ja. Dus dan hoef ik het niet toe te voegen. Het is net iets te weinig, dus ik voeg nog iets toe. Een klein beetje een citroentje om het wat frisser te maken en zet toe. Heb ik het hele recept verraden. Ja. Shit. Jouw vak is uiteraard ook seizoensgebonden. In maart ben je begonnen. Dat heeft Venray volgens mij ook geweten. Die eerste dag bestaat 10 jaar. De rijen stonden volgens mij tot aan de Griek, zoals we dat hier in Venray zeggen. Klopt. Maar wat doe je dan in de wintermaanden, vraag ik me af? Nou ja, kijk, voordat ik begin is er al heel veel werk. Recepten zoeken, uitproberen, nieuwe dingen kopen. En het einde van het seizoen duurt ook nog een tijdje voordat het... En dan verder ga ik natuurlijk vakantie vieren. Ja. En bij mensen op bezoek waar niet van is gekomen. De winter is zo voorbij. Okay. Maar afgelopen winter heb jij ook weer nieuwe ingrediënten ontdekt, nieuwe ijsjes ontwikkeld dan? Ja. Wat is nou het nieuwste ijsje wat je
in je zaak hebt en wat mensen per se moeten proeven? Nou, dit is een ultiem ijsje. Ik heb het, even denken, 3-4 dagen geleden voor de eerste keer gemaakt. Nutella. Een Nutella? Nutella. Je bedoelt die pot Nutella, Ja, wat precies. mijn kinderen 's morgens Ja. op de boterham smeren? En die maak ik zo, dat ijs, dat is Nutella. Er zit maar 1 ingrediënt in. Nutella. Zet toe, Nutella. Dus jij koopt potten met Nutella? Ja, ik denk dat ik het een klein beetje begin te snappen. Dat is toch heel bijzonder? Eigenlijk is het allemaal heel erg eenvoudig. Maar hoe zit dat dan met SpongeBob ijs? Ja, daar zit toch geen spons in? Nee. De verleiding is ook een van de weinige ijssalons die het ijs in de zaak bereidt. Is dat een bewuste keuze van jou? Dat is een hele bewuste keuze, ja. Kijk, ik maak elke ochtend ijs. Ik sta 's morgens om 6 uur in de ijskeuken. Ja. En dan maak ik voor die dag. Dus het ijs is altijd vers. En ik kan reageren op mijn klanten. Als de klanten bepaalde wensen hebben, of ze vinden een ijsje te zoet, of dit of te dat. Ik kan er meteen op inspringen en aanpassen naar de wensen van mijn gasten. Dat is mooi. En wat is in jouw ogen voor jouzelf het allerlekkerste ijsje wat jij verkoopt? Behalve die Nutella die je ontzettend lekker vindt. Ja, op dit moment de mango passievrucht. Het is ook weer een puur fruit. Een klein beetje suiker erbij. Geen citroensap. Die passievrucht die is al zuur genoeg. En dat is een heerlijk ijsje. Maar dadelijk de aardbei. Die komen heel snel. En welk ijsje wil je in de toekomst ooit nog een keer maken? De smaak die er nu nog niet bij zit, maar die er absoluut bij moet komen? Ja, dat ga ik niet vertellen. Dat is een verrassing. Toch niet de frikandel disco dip, hoop ik, hè? Nee. We laten ons verrassen en daar heb je straks het hele winterseizoen voor om dat te gaan bedenken. Precies. Maar nu eerst het zomerseizoen en daar gaan we van genieten. Dankjewel, John. Oké.